Een stadionverbod kraken was nog nooit zo makkelijk. Afgelopen weken tonen we dat maar liefst 5 keer aan. Dag Jelmer. Goeiedag Danny. Je hebt ook een stadionverbod. Mag ik vragen waarom? Daar mag ik het officieel niet over hebben. Ik ben bij eredivisiewedstrijden geweest, ook eerste divisie. Ik kom gewoon overal binnen. De KNVB en Politiek Den Haag blijven naar elkaar wijzen. Maar wat vinden de betrokken burgemeesters er nou eigenlijk van? Meneer Betalen, we zijn de Kuip eigenlijk met een jongen die een stadionverbod heeft, zijn we binnengegaan. En het ging heel erg makkelijk. Verbaast dat u? Ja, het verbaast me hooglijk. Ik vind het werkelijk schandalig. Er is maar één woord voor, onuitstaanbaar. Ik kwam vroeger heel veel bij Ajax en kom er nog steeds wel. Ik weet dat het ook wel dat het geen waterdicht systeem is. Deze stadionverboden worden civielrechtelijk afgegeven door de stadiondirectie en door de KNVB. Dit is primair gewoon de KNVB en de clubs zelf. Zij hebben, het gaat hier om hun stadion verboden. Sorry, een beetje laat. Ja, kan gebeuren. Files. Dankjewel. We zijn naar boven. Ja, dank je. Zijn we hier aan filmen? Dit ging heel erg makkelijk. Zullen wij morgen anders Sparta gaan bezoeken? Kun je het altijd proberen, toch? We gaan het gewoon proberen. Morgen gaan we het ook Sparta gewoon proberen. Het is voor ons in een stadion als dit ondoenlijk om één op één te gaan controleren wie er binnenkomt. Waardoor er inderdaad dit soort problemen voor blijven komen. Nou, het liefst zouden we ook heel graag hebben dat er een soort meldingsplicht komt. Dat mensen die een stadionverbod hebben, in ieder geval op de tijd van de wedstrijd, niet in het stadion kunnen komen. Dat er een zwakte in dit systeem zit, als de KNVB dat zegt, dat erken ik wel. En daarvoor moet de wet worden aangepast. De club is verantwoordelijk, de KNVB en vervolgens natuurlijk het lokaal gezag, dus de burgemeesters, de politie. Maar zou u niet moeten zeggen van dat gaan we veranderen? Nou nee, het hele gezag en de aansturing van de politie in elkaar. Maar het werkt niet. Jawel, het kan wel werken, maar in deze situatie heeft het niet gewerkt, dus dat moet beter. Minister Opstelten is een aardige man, maar hij moet echt op dit punt echt zijn werk overdoen. En dat weet hij ook. Wij hebben afgelopen jaren zeer indringend met hem gesproken. Alle verzamelde burgemeesters die een betaald voetbalorganisatie in huis hebben. Hij weet ook dat die wet moet worden aangepast. De Tweede Kamer weet ook dat die wet moet worden aangepast. Er is een hoorzitting geweest in de Tweede Kamer. Ik heb er gesproken en het wachten is nu echt op dat dit gat wordt gedicht. Waar slaat dan een stadionverbod op? Als iedereen gewoon kaartjes kan kopen, hoe wil je dat controleren? Ik bedoel, het is natuurlijk sowieso een groot probleem, want ja, dan moet iedereen zich dus legitimeren. Ik denk dat het echt onmogelijk is op deze manier. Ik denk dat een stadionverbod alleen maar kan met een meldingplicht. Ze vinden dat u actie moet ondernemen. Jazeker, nou dan ben ik benieuwd welke actie, dan hoor ik dat graag van. Een uniform stadionverbod met meldingsplicht. Jazeker, oké, maar dat kan als zodanig, maar dan moeten gewoon even, dan moeten zij daar uitvoering aan geven, daar gaat het om. Maar u anders kan dat in het werk stellen? Huh? Wij zullen dat signaal van u, via u, van anderen, pak ik natuurlijk goed op. Ja. Dus u gaat daarmee in overleg met de burgemeesters? Jazeker. Ik kan nu als burgemeester iemand in sommige situaties een meldplicht opleggen, maar dan is hij even bij mij binnen op het politiebureau en is hij weer weg. Want dat is de meldplicht zoals we nu kennen. Wij willen iemand langer op het politiebureau vasthouden, zodat hij daar een kop koffie langer kan drinken en een krantje kan lezen. Wedstrijd klaar, kan hij weer weg. Dat is de optimale straf die we zouden willen opleggen aan mensen met een stadionverbod. Dus in de meantime moeten de clubs en de KNVB hun werk doen, maar de minister is er wel degelijk aan zet. Ivo, zo snel mogelijk. En als je mijn hulp nodig hebt, kom ik langs.